wordt opgewacht. Ze werken allemaal met handen en armen, zoals ze dit zeggen. Jij moet gewoon niet eigenlijk moet morgen nog de mis doen. Het is hun één na laatste concert. En dat is speciaal voor u. Allee, ik kan u gewoon. Je kent hun niet. De Willy Band.
hebben opgehaald zodat we hier 5 uur hebben liggen kennen te zoepen. En dan met z'n benen worden. Harry, dat is klaar. Oké, dan gaan we. Pak die ene zwarte. Pak die ene zwarte. En kom op, zo schud ze lekker aan schieten. Schud ze lekker aan schieten. Die ene man schud ze snel aan de schieten. Schud ze snel aan de schieten. De ganse week. De ganse week. De ganse week. Vreugde zwarte. Diese zwarte. Vreugde zwarte. Diese. Pak die ook in de rechter. Pak die ook in de rechter. Want die is nooit zo lief als het koffie. Het is lief als het koffie. Er is voor niks. Er is wat in de soep. Er is wat in de soep. Er is geen fris. Er is geen fris. Er is geen fris. Vreugdes van maat. Diese van maat. Vreugdes van maat. Diese van maat. Pak die ene zwarte. Pak die ene zwarte. En kom op, zo schud ze lekker aan schieten. Schud ze lekker aan schieten. Die ene man schud ze snel aan het schieten. Schud ze snel aan het schieten. De ganse week. De ganse week. De ganse week. Vreugdes van maat. Diese van maat. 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 Vreugdes van maat. Pak die ook in de rechter. Pak die ook in de rechter. Want die is nooit zo lief als het koffie. Het is lief als het koffie. Er is voor niks. Er is wat in de soep. Er is wat in de soep. Er is geen fris. Er is geen fris. Er is geen fris. Vreugdes van maat. Diese van maat. Vreugdes van maat. Diese van maat. Vreugdes van maat. Diese van maat. Pita, pita. Vreugdes van maat. Diese van maat. Kipfilet. Vreugdes van maat. Knoflooksaus. Diese van maat. Sambal. Vreugdes van maat. Diese van maat. Vreugdes van Yo! Au! Hey, met dat rook en dat godverdomme loodshading. Zitten ook shell mixers in de zaal? En in de tent, we zitten in een tent, een showtent. En een tent, dat wil zeggen dat het zomerseizoen weer aangebroken is. En er is wat tijd voor de mini-rug. We spelen met de ganse band. We komen door, zo beginnen dan. We moeten zijn nog hier gauw. En ik moet de hand. We moeten in de vijf maar ik sta weer in de hand. Alles voor de hand. Alles voor de hand.
De nacht van 12 op 13 april 1992. De kinderen met het paard nemen zitten, maar we weten dat doen nog. Toen wordt menige Limburger wakker, rierend in zijn bed. Voor degenen die nog niet in bed waren, rierend aan de thee op waar je boos wordt op dat moment. Limburg wordt getroffen door een richtige aardbeving. En dan ging dit volgende nummer over. En dan ben ik het door, moet ik gewoon zo'n handje. Ook een handje aan de thee. Maar jij bent Christen, als ze zo lang nimmer, wat is? Oké, het is weer een Porsche. Het is Wiener Porsche en daarom zeg ik, omdat het Wiener Porsche is, zeg ik, als het met Christmas vasteland.